Wat we gaan doen is, we gaan hem uitduwen, bal neem je mee naar voren. Op sociale media ken je er net omheen, hè? Reformer Pilates. Een soort van full body workout op een bank, met een skoopplank en een aantal touwen. Verderop in het loon is er een vraat van dit soort te plakken. Maar het is nou echt in Dokkum. Nou, ik had vooral op TikTok en Instagram zien van haarzelf, van Wienke zelf. En toen lukte het me eigenlijk gelijk wel. En toen ga ik mijn vriendin app van, zullen we toch even een keertje proberen? Nou, dat cool wel. En toen ben we weer eigenlijk aan. Is dit jouw eerste keer of ga je dit al vaker dienen? De eerste keer hier. Ik heb het wel eens vaker gedaan in Leeuwarden. En al wat jaren zeg maar grondpilates. Dus zonder de reformer. En zo'n reformer, wat maakt het dat misschien oors of misschien wel leuker als gewoon Pilates? Ik vind het persoonlijk wat uitdagender, want je hebt meer weerstand. Want je kunt de gewichten instellen. Dus, en op de reformer heb je ook veel meer mogelijkheden qua oefeningen. De deelnemers zijn goed te spreken over de sport. Voor docent Wienke Buisman is het echt bijzonder. Onverkwaad wie zijn nog accountmanager en nou jouwt ze 30 les in reformer Pilates. Ik heb dit nooit gedacht. Ik vind het helemaal geweldig, want ik heb gewoon, het is eigenlijk mijn hobby, mijn sport en het is nu mijn werk. Ja, ik vind het gewoon onwijs leuk om al die mensen te zien dat ze ook zo enthousiast worden. Weet je wel, dat ze ook allemaal wat nieuws ontdekken en net zo enthousiast erover zijn als dat ik ben. Bij de laatste hou je hem achter vast, hou je bal naar voren, trek je knie in en uit. Ik denk dat dit gewoon, natuurlijk is het nooit alles is voor iedereen. Maar als ik zie hoeveel verschillende soorten mensen hier nu op dit moment komen, kan ik toch wel zeggen dat dit bijna geschikt is voor iedereen. De nagelnaaie studio wordt goed bezocht. Dat de sport nou in het noorden van Friesland echt te beoefenen is, zorgt het voor blijde gezichten. En ik had persoonlijk geen zin om elke keer naar Leeuwarden te rijden. Dus ik ben erg blij dat het nu hier is. Is er überhaupt ervaring met bijvoorbeeld Pilates? Nee, ik voetbal alleen maar, dus ik ben eigenlijk net zo lienig. Dus het is wel even wennen, maar met de begeleiding van Wienke, dan kent iedereen het eigenlijk wel. 3